de uitingsvorm bij ons was dat we ervoor gekozen hebben om weer naar printmagazines te gaan. Wat voor de meeste mensen echt een soort van, wat denk je dat je nu aan het doen bent? Als in, wie wil dat nog? We hebben websites waar je alles op kan maken wat je maar wil. En dat kan er super vet uitzien en dat kan extreem multimediaal. En dat doen we ook trouwens. Dus dat is ook nog ineens... het is niet dat we daar ons tegen afzetten, maar het feit dat we de thema's die we constant aankaarten altijd in print neerleggen. In mijn hoofd is dat dus een ding wat op iemands koffietafel ligt. En wat gewoon om de zoveel tijd weer even opgepakt wordt. En waar je dus de hele tijd weer even naar terugkomt. Om te denken, oh ja, wacht, dat ene thema waar ik eigenlijk heel veel interesse in heb, maar nooit over nadenk. Dat is daar de hele tijd om weer naar terug te komen. En een manier inderdaad om de rust en de tijd te vinden om zo'n thema uit te pluizen. En ook door dit inderdaad iets te maken waar je ook de tijd voor wil nemen. Ja. Als in, het ziet er heel mooi uit. We ontwerpen het met illustrators van over heel Europa. Ik ging maar bijna in het Engels daar. Ja. Wat ook een ding is, als je met heel veel Europeanen praat, dan gaat je taal alle kanten op. Het ontwerpen hiervan is puur een soort van act of love met een heleboel verschillende mensen die er allemaal heel veel tijd voor nemen om te zeggen, dit verhaal is niet alleen maar iets wat je even moet lezen, je moet hier de tijd voor nemen. Dat is belangrijk, ja. Precies. Net als voor een relatie. Ja, ja zeker. Een goed gesprek. Ja, absoluut. Want het deed me ook een beetje dus denken aan 360. Ja. Klopt dat? Of wat is het verschil eigenlijk tussen dus We Are Europe... Are We Europe? En ik ben zo'n pro-Euro... Dus gewoon We Are Europe, weet je wel? Geen vraagteken erachter. Maar wat is het verschil tussen de 360 en... Nou, wat 360 doet, is dat de beste journalistiek vanuit heel Europa samenbrengen. Ja. Dus dat is al eigenlijk voor een heleboel andere plekken geschreven. En dat zet zij dan samen in één magazine. Ja. En dat is heel erg mooi, want dat creëert dus connecties tussen verschillende publieken. En wat wij hebben gedaan is zeggen, nee, wij gaan één groep mensen al met elkaar verbinden. Die gaan ook met elkaar praten in dezelfde taal en samen iets maken. Want nu blijft het zo dat in Europa die nationale gesprekken worden dan soms wel ergens hier een beetje aan elkaar verbonden. Maar de mensen zelf die daar onderdeel van zijn, hebben geen gesprekken met elkaar. Want hoe ziet jullie redactie er dan uit? Hoeveel mensen werken aan zo'n... Er werken iets van 17, 18 mensen nu voor Are We Europe. Maar de redactie is volledig online eigenlijk. Want alle contributors zitten dan over heel Europa. Die schrijven hun stukken daar. Dus er is een constante heen en weer. Er zijn dus ook ledenavonden waar mensen samen dingen aan elkaar presenteren. Klinkt bijna ook een beetje als een politieke partij. Of als een beweging? Het is zeker een beweging. Ja. Er zit een doel achter. Een politiek doel zal ik het niet noemen. Want dat is waar mensen heel vaak... Het moment dat het woordje Europa aankomt, dan is het zo van, heel politiek. Oh, jeetje. En hoe komt dat? Dat komt omdat mensen, denk ik, in Nederland het gesprek voeren over Europa. Zitten we er wel in of zitten we er niet in? En dat blijft eigenlijk het enige gesprek wat je in Europa tegenkomt. Maar eigenlijk wat we zien is dat er al een Europa bestaat. Er is al een hele politiek systeem opgetuigd. En we hebben een heel gedeeltelijk economisch systeem waar we in werken. Het idee dat daar geen journalistiek is, of geen publieke ruimte waarin we met elkaar in gesprek gaan over die systemen die al bestaan, is voor mij niet een politiek statement. Dat is meer een logisch gevolg van het feit dat die systemen al bestaan. Ja, het is grappig, want ik kan ook niet ontkennen dat toen ik het zag, zeg maar, met al mijn Europa-liefde, dat ik wel meteen dacht, dit wordt dan waarschijnlijk gefinancierd door de Europese Unie. Ja. Dus het is een soort, zeg maar, hele mooie soort... Maar het is ook gek, hè, dat je dus blijkbaar dat ik zoveel nieuws heb gelezen de afgelopen jaren waarin Europa voor mij alleen maar iets economisch is geworden. En inderdaad zitten we erin of zijn we eruit. Ja, dat ik eigenlijk ook vanuit een soort wantrouwen gevoed ben om alles wat dan inderdaad meer is of cultureel of inhoudelijk of journalistiek eigenlijk te bestempelen als iets inderdaad wat ik dan moet wantrouwen. Ja, en dat komt ook omdat er gevraagd wordt om een radicale keuze. Namelijk, zet jezelf even in
dat moment dat je denkt, ben ik eigenlijk wel een Europeaan? En dat voelt als een hele politieke keuze, want dat is het ook. Dat is wel een ding waar we tegenaan lopen. Het moment dat je jezelf als Europeaan moet ervaren, dan zeg je dus die systemen die daar zijn, het economisch systeem, het politieke systeem, daar ben ik onderdeel van en daar wil ik voeding aan geven. En in Nederland doen we dat al heel erg makkelijk met onze eigen overheid. En het feit dat je jezelf Nederlands voelt, is compleet normaal. Totdat je op een plek komt waar het systeem misschien niet zo goed voor je werkt. En dat je denkt, is dit mijn Nederland? Ben ik hier onderdeel van? En dan wordt het een gesprek, hoor ik er nog wel bij of niet? In Europa hebben we dat precies andersom. Mensen voelen zich eigenlijk niet Europeaan totdat ze in aanraking komen met Europa. En dan moeten ze er wat mee. En dan ineens, ik word geconfronteerd met het feit dat ik een Europeaan ben. Wat vind ik daarvan? En dan wordt het een politiek gesprek. Ik denk dat de momenten dat je dat ervaart, dan zou je een publieke ruimte nodig hebben om daar voeding aan te geven. Om je een verhaal te kunnen geven, inzicht te kunnen geven in, los van het feit dat je nu ergens een belasting moet betalen of whatever. Dat je mensen hebt met wie je deze ruimte deelt. Het klinkt eigenlijk wel alsof jij veel meer met eigenlijk het werk wat je doet, veel meer impact of eigenlijk veel meer doet dan alleen maar verslaglegging of zeg maar journalistiek. Maar dus je creëert eigenlijk ook bijna een soort met je content ook een soort nieuwe realiteit. Of je probeert mensen in ieder geval, je stapt in een soort gat wat er ligt, maar je hoe moet ik dit nou scherp zeggen? Nee, het voelt alsof het echt een beweging is. Alsof je eigenlijk niet alleen maar dus het verslag legt, maar ook echt iets creëert. Namelijk dat je eigenlijk zeg je, ik draag ook bij aan een soort Europese identiteit. Je draagt bij aan identiteit en aan verbinding, wat eigenlijk hetzelfde is. Het moment dat je verbindt met een ander, creëer je samen een identiteit. Ja. En wij verbinden in ieder geval die 900 jonge journalisten. Ja. Dus we hopen dat we inderdaad een soort van school voor Europese journalisten kunnen zijn door dit soort magazines te maken en de ruimte te bieden. Wat we ook doen is workshopweken waar we met jonge journalisten levert het nou ook echt radicaal andere journalistiek op? Dat je je dus met 900 jonge journalisten verbindt van allerlei verschillende landen. Levert dat nou iets anders op dan dat je je met 900 journalisten uit Nederland, behalve dus de onderwerpen, maar levert het ook een andere manier van werken op? Of? Ja, zeker. Het levert vooral heel erg veel momenten op waar je jezelf even moet checken op je eigen perspectieven. En ik denk dat dat eigenlijk de meest journalistieke momenten zijn waarin we met elkaar in gesprek gaan. En wat doe je in je blinde vlekken? Ja, je blinde vlekken. De momenten dat je het gaat hebben over labor in Europa. Dat je weet van bij ons komen er Polen werken omdat dat een betere baan voor hen is. Maar wat ondertussen in Moldavië gebeurt, is dat Moldaven naar Polen gaan om hun plekken in te vullen. Want daar zijn er ineens een heleboel banen vrij. Dus als je met genoeg mensen spreekt in Europa, dan zie je niet alleen wat er bij jou aankomt, maar ook wat het gevolg en de consequentie voor een ander land weer heeft. Ja. Dus wij waren in Moldavië en zagen daar allemaal briefjes hangen met kom werken in Polen voor zoveel euro per uur. Dus er is een hele actieve realiteit waar wij eigenlijk soort van aan het eind van de keten staan, die we daar in Moldavië dus je bent je hyperbewust van het feit dat alles met alles verbonden is. En als je hier aantrekt dat hier wat gaat bewegen. Precies. En wij zien misschien in de Nederlandse journalistiek één zo'n radartje, wat dan de Polen die komen. En dan zien we het vooral wat het zeg maar rondom dat radartje. Maar er zitten nog allemaal andere